kabinet wil alle gebouwen dwarsum in 2050. Het is lastig om een oud huis energie-neutraal te maken. Misschien wel onmogelijk. En het stroom van Molkwar verdwijnt. Goeie, dit is Kijk op Friesland. Het kabinet wil dat alle huizen in 2050 energie-neutraal binnen. Maar zo makkelijk is dat net. Vooral net voor huiseigenaren. Want hoe pak je dat nou aan? Wij zeggen bij twee mensen die er druk bij de wanden binnen. Evert Jan Hoen is dwaande bij het opknappen en energie-erenmeidje van zijn huis uit 1908. Als professioneel klusser kent hij heel wat, maar energie-neutraal zal hem net worden. Het is lastig om een oud huis energie-neutraal te maken. Robin Vlieler is zo goed als klaar met zijn wenning uit 1915. Hij is van het gas af, had een pelletkachel, een zinneboiler en een infraroodpaneel. En zo is zijn energierekening zakken naar €50 in de maand. Maar meer zit er net in. Als ik een kast van een woning had, kun je heel veel meer. Maar dit is een arbeiderswoning. En ik heb nu €21.000 geïnvesteerd in een huisje van €65.000. Dan is het makkelijke rekensom natuurlijk. Bij de man Wittewol werd elke huiseigenaar allereerst mee beginnen met. Wat je eerst wel moet is isoleren. Dat is altijd het belangrijkste, isoleren. Zorg dat je de warmte bent, dat je zo weinig mogelijk energie hoeft te gebruiken. Nou, en dat ken ik in een 31 huis, kan ik isoleren. Isoleren, ventileren. Dat zijn de eerste 2 stappen die je moet doen in verduurzamen. Maar dan komt de vraag hoe nog verder met het elektrisch en de verwarming. Wordt het een pelletkachel, een warmtepomp, infraroodpaneel, zonnepaneel of waterstof? Of komt er misschien een warmtenet in de buurt? En wat kost het? Moeilijke besluiten. Beide mannen hebben wel een advies. Ik begin nou net als eerste de grote stappen te zetten. Ja, dat moet ik voortrekkers wijzen, maar dat zou ik net direct mijn advies wijzen, want ik zou net weten welke kant je dan uitrennen moet. Ga eens kijken naar een koelkast die ouder is dan 8 jaar. Vervangen. Wasmachine droger, vaatwasser. Als je apparaten op leeftijd zijn, vervang ze. En ga maar eens kijken wat je doet in je energierekening. Kom er letter maar uit met de centen en jouw opdracht om dit beeldbepalende monument verkleerd te krijgen. Dat zei de FNP in de gemeente de Frieske Marren op de vraag hoe het nou verder moet met de Jouster Tour. De partij had, together met de ChristenUnie, vragen gesteld aan het college hoe de situatie rondom de zwiervertut deze spits van de Tour. De koen wil deren vallen, zo zei de oornemer juster nog. Maar als verantwoordelijk wethouder Roel de Jong berde dat del. Jan Volbeda van de FNP zei dat hij als raadslid net beoordelen kan hoe gevaarlijk het West had. Wel neemt hij de situatie zwargelijk en vindt hij dat het geld van de renovatie zo gauw als mogelijk beschikbaar komen moet. Het stroom van Molkwar verdwijnt. Door de verorende stroming van het water is de takomier niet meer van het stroomhoer. Op oude aanzichtkaarten die nog onder de mjorre hingen bij camping het Zeeleentje, aan de andere kant van de Zeediek, is goed te zien hoe groot als het stroom van Molkwar wie. Het werd broekt door de gasten van de camping, maar ook de inwoners van Molkwar, Koudem en Starem, kwamen hier om te zwemmen en gewoon om bij elkaar te komen. Maar dit week uw stroom werd de Molkwarders zwemles hier van de schoolmeester op hitte dagen. Dus wij hier zwemmen leert. Dat is ideaal, maar wij missen die stroom. Die stroom is wat. Al jaren wordt het stroom door de golven van IJsselmaat alle keren een beetje lietser. Maar de laatste jaren gaat het een stuk vlugger. En zei er vliegen hier haast 10 meter stroom verdween. Je moet via de stenen. Vroeger was aan de andere kant ook nog een stukje strandweidering, waar het in het begin ondieper was, wat met kleine kinderen heel fijn was. En dat is wel minder geworden. Een damwand krijgt van het stroom, zodat nevens die inwoners van Molkwar verzorgen kunnen dat het zo'n net nog verder in het IJsselmaar verdwijnt. Eigenaar de vlucht van de camping is er om der om mij te betalen, maar dan moet ook de gemeente en de provincie mee yield komen. Wat dat net, dan is hier, takom hier, mogelijk niet meer van oer. Ben we daar, on het waar, hier is Piet Paulusma. Joen, de zinnen erbij, een mooie ondergang van de zinnen. Vannacht zijn zien Walvergraven en Helderwaar en een matige wien uit eerste naar het eerste krijgt 304. Mooi zinnen volop, mooi hitte, 30, 31 graden. En waarschuwing voor die hitte van de zinnen en net vol de wien. Zwak ontmatig, krijgt 2 onttreien uit het eerste en het eerste mei. En ons hier Kijk op Friesland, de laatste alweer van dit seizoen. Dank voor het chen en hopelijk in september. Zo voor meer nieuws op uw website omroepfriesland.nl of check ons op de Omroep app. Voor nu nog een hele gezellige joen. Dag.